Wel, hallo. Wat is van der oktober, ik weet niet, 21, 22 oder wat. Vielleicht, wat von der Ding so. Ja, direkt. Anyways, das Ende ist oktober, ich glaube, das ist der 21. Dann hat ja über Nacht wie 2 Jahre geschneit, das ist nicht, was ein bisschen aller wird. So, von der will ich was merken, ich will mal wissen, was ich habe. Ich will von der von Schweinsreben was merken. Wir haben was Reben gekauft, Schweinsreben. Costillas de puerco. En die werden im Aufschlag door gekauft. Die komen van Nieuw-Zeeland. Daar dicht bij Australië. Van daar komen die. Ik glaube, waar zij schijn smaken. Ik weet niet waar die rijden dan. En dit is wat fris. Ik heb nog helemaal gemerkt. Ik hoop dat het lijkt. Nu wil ik weten wat we hier voor hebben hebben. Dankzij. Ja, we gaan dit weer de reben. En dan kan je hier een beetje biljet maas hebben. Dat geef ik al niet veel aan raam. Kijk, zijn de handelen als hier een beetje 2. En we gaan dit weer een ganse bieter. Dan neem ik een hoema en dan steekt een zeeuw. En dan denk je bloos met maas, dan klap ik door de lijn. Zo staat hier de lijn. Klap ik de lijn aan de lijn. En nu ga ik dan zo'n smalle stremeltjes. En dan, wanneer die zijn nog eigen vorm. Maar wanneer de smaak opgedeft zijn. Dan werden we nog alle een kleine bieten gesneden hier tussen jeder reb. En dan werden we die rijden. Zo. Zij van sloten. Ik leer dat wat zeer schijn maken. Dankzij. Oké, nu kijk je maar. Nu hebben we deze reben hier alle een beetje kortere bieten gesneden. En dan, wat we dan doen is, die reben aan de herkant hebben een zeer derne huid. Dat noemt zich membrane. En dan nemen we een beetje papier, zoals dit. En dan pakken we dat zo aan. Dan gaan we dat fijn afschalen. Al anders erin. Hier krijg je zo, dan doen we een beetje start. Kijk maar dat. Gaan we dat zeer fijn aanvoelen en dat alle afschalen. Ik wil je nog plus nog uitwijzen en dan weet je krijgt wat het maakt. Neem je een beetje papier. Doe een beetje eenmaal afmerken. En dan met het papier pak je dat aan. Maar kijk, ga je dat fijn afschalen. En dan werden we dat een beetje gesneden. Dankzij. Oké, nou wat we dan doen, nu hebben we de kleine schaal alle afgeschaald. En dan doen we het tussen jeder reb. Doen we dat 2 snijden. Krijg ze start. Dat alle aan de kam neer en dan wil we spices bij. Krijg ze start. Tussen jeder reb. Ja, dan wird schön. Je moet alles zo starten en dan wordt je weten wat we next doen. Dankzij. Oké, dan wat we dan doen is, we gaan de reben nu alle in kleine bittertjes gesneden. Dan doen we een klein beetje met grove peper bepeperen. En dan nemen we zo'n rinspulver, zo'n zupklaas van rind. En dan doen we een klein beetje zo'n stokmank. Oh, dit is nog een ganz niet glas, dat we nog maar opmerken. Daar is het. En dan doen we een klein beetje zo'n rinspulver even. En er staat zout. Krijg je dit? Daar. Daar, krijg je staat. En er staat zout. Dan doen we zo'n rinspulver even. En dan doen we een beetje degrieren en zo weer. En dan doen we dat in de kam neer en dan laten we dat vielleicht een stunde of 1 of 2. 1 of 2 stunden beetje zetten. Dan een beetje fijn aantragen, dat krijg je start. Ja, nu laten we dat hier een beetje start, krijg je start zetten. En dan wil we dat even uitmerken, krijg je start. Dankzij. Oké, hier hebben we 3 jalapenos. Hier hebben we 5 serrano peperschoten. Hier hebben we 3 chesnik, knoblauch, garlic teen. Want ik hoor dat we nog 2 meer. En hier heb ik 2 abgeschnittene zippelen. En deze peperschoten die werden nu een beetje zwart merken. Ik leg het einmal, wanneer een beetje een geruistet geschmack hebben. En deze die werden we dan nu in butter een beetje bruin broden. En dit vlees dat had je weer nu een beetje eigezouten. Dat werden we nu een stunde zo, een halve stunde stoen laten. En dan werden we dat alle top durchbroden. Dankzij.
Da, kijk mal dort. Da waren sie Peperschoten schwarz brennen. Fangt ein bisschen an. Sehr fein. Das gibt dann so ein feiner Geschmack. Kijk mal dort. Nu haben wir die Serranos und Jalapenos sehr schmackbrün gemerkt. Gereicht. Nu werden das alle ein bisschen brün broden. Dankeschön. Okay, nu laten we ze dat de disk geheilt. Dan gaan we onze klare Butter hier nemen. Dan laten we dat een beetje zo versmelten. Krijgt het gestart. En dan doen we onze Zeppelin hier nemen. Dat we hadden afgesneden. Krijgt het gestart. En dan hier nog dat gesnackt, dat knabblach, dat garlic. Krijgt het gestart. Nu gaan we dan 10 beetje erin broden. Je stelt niet met butter, sondern klare Butter, wie hadden we dat strooien meer. So, kijk maar daar. Dat trekt er waarschijnlijk. En dan wanneer ik ze mooie meestal gaan bruin worden, dan worden de peperschoten hier ook nog maken. Dan heb je het start. Aanvangen. Zo, nu vangen de zeppelen al een beetje bruin te worden. En dan doen we deze bruine serranos en jalapenos te maken. En nog eenmaal een minuut of 2 een beetje durchbroden. En dan worden we eruit nemen en dan gaan we de rebben met bruin broden. Dankzij. En wanneer je wel, dan heb je nog een beetje grove peper maken. Weer het licht. Zo, krijg je start. Oh, maar ik ben ziek van dat rekken. Dat rekt er maar zeer schijn. Rot nog maar de faust oder muffig am huis rekken, dan zijn ze dit afroden. Dann habe ich aber einen wunderschönen Geschmack am höchsten. Das riecht einfach so, wo ein mexikanisches Restaurant ist. Dankeschön. Und weißt du, ich habe hier vielleicht nicht ganz genug Chesnick oder Knoblauch, Garlic. Dann denke ich noch ein bisschen Chesnickpulver machen. Ich will hier noch ein bisschen wiederlegen, einmal sehr Chesnickpulver. Dann will ich hier noch ein bisschen extra Pulver über. So, tragt es dort. En oh, verrekt het fijn. Nu gaan we mes eruit van dit hier uitnemen. En dan willen we de rebben bruin broden. En dan willen we dat aan de oven en de baken. Ho, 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 ho. Ik wens, je kan dat rekken. Dankzij. Ik ga hier nog een kleine bakkelzaan eraan leggen. Voor dit ook nog naar smeten. Zo een beetje verduwd door een beetje smaak zit. Wow, dat brukt niet zo, maar het goed het moest. Dankzij. En we hebben hier nog zo'n roodgele peperschoot en pimenton. Waardoor nog een halve maand zoals het staat. Dat zit er nog een beetje zeer stroom. Een strome klier. Zoals straks het staat. Yes, niet helemaal zijn bewust. Eronder alle tupjes. Nu wordt het al een beetje niet uitbroden en dan gaan we dat maken rebben en baken. Dankzij. Oké, we laten dat zo maar gaan. Dan doen we dat hier aan een groepje naar schapen en dan gaan we de rebben een beetje bruin broden. Straks is dat. Dankzij. Kijk maar dat. En wat je, wanneer je dat kan, ik heb hier broodvat van ruivenbroden. Dan brukt schwiensmalt. Dat is niks beter als schwiensmalt te rebben, bruinbroden. Dankzij. En wat je, wanneer je kan en je haan, dan brukt schwiensmalt. Ik heb hier broodvat van ruiven uitbroden. En dat is wat ik hier nu broken doe. En dat geeft het ganz beste smaak te rebbenbroden. Nu kijk je maar daar. Nu worden we het heet maken en dan gaan we de rebben hierna en we in bedbruin broden. Dankzij. Nou ja, dan hebben we het vat nu heet. Nu kijk je maar daar, nu gaan we de rebben hierna. Oeh ja. Nu gaan we de bruin broden, dat die alle fijn bruin zijn. En dan gaan we nog baken van posten. Dat die zo week zijn dat die
die Rose vom Knacken loskommen und dort einer mal die besten erwarten. Dann fein. Fangt an Schmack zu loten. Fangt an sehr schmackbrün zu loten. Sehr fein. Nach ein paar mehr Minuten wird es fein brün aus und da werden wir backen. Dann fein. Ja, nu haben wir hier fein brün gebrot. Kijk eens aan. En nu werden we een gusgroep nemen. En dan willen we het nog een keer 2 Stunden bakken. En dan willen we ongeveer handen helgedacht hier. Ganz fijn. Oké, nu hebben we het hier alle sehr fein bruin. Nou, wat we dan doen is, dan nemen we deze groep en dan we hier stek 2 Köffel Wasser nehmen. Da ist es. Und dann nehmen wir diese reich gebratenen Reben. Die sind so mehr gut, aber wir wollen die nach einmal 2-3 Stunden backen, soll man sagen. Dort, wenn wir schwellen eten, dat wir da nicht mal die best beim haben zum die Reben eten. Die wollen so wenig sein, die wollen von den Knacken bis rausstreiten, das Fleisch wird bloß sehr schön schmecken. Fragst es dort. Dan kan je dat zijn. Ja, kijk maar dat. Nu gaan we de reben hier alles is dit bij. Ja, en dan wat we dan doen. Dan nemen we al het rijst wat we hadden eerst gebrood. Kijk maar dat. En dan zetten we dat hier een beetje, is dit alles is dat even. Dan maak ik al die reben. Kijk eens dat. En dan willen we dat in de oven nemen. Dan willen we dat een stuk 2-3 Stunden bakken, wie we mal zijn. En dan willen we mal zijn, wat wat smaken. Dankeschön. Oké, zo hebben we de oven nu at 274 graden. En dan willen we in about, wel eens mal zijn, 2 Stunden bakken en dan mal zijn wordt dat. Nu worden we hier nemen. So, 2, so, 274 Grad, ein Stück 2 Stunden backen und da werden wir sehen, was das ist. Dankeschön. Naja, nu haben wir den Reben für 3 Stunden gebackt. Nu werden wir sehen, was das ist. Ai, ai, ai. Kijk mal das. Nu gaan we hier nog bloß een beetje uitnemen. En dan moet zijn wat het is. En dan willen we ons nog dat even ongeveer smerken. Oh, ja. Oh. Daar zijn we. 3 Stunden hebben we nu gebakt. Nu werden we dat wat toedaken en dan werden we het moet smaken. En dan laten we wel ongeveer zitten. Sehr schön ist das. Naja, da wollen wir den mal schmecken. Nu kijk mal das. Das sind die billigen Reben. Oh. Wow. Kijk mal das. Das Fleisch wordt er anders. Da kommt er so fein los. Und dann der Peperschaut. Oh. Hij valt ook ons uit lijn. Kijk maar dat. Sehr. Oh. Sehr schön. Nu fehlt bloß noch entweder Schaubeln oder Zieltje oder Etschap mit Schmalfett. Und da wollen wir eten. Das werden wir immer mal warm werden. Schmeckt bloß sehr schön. So ich sage, wir werden dankbar sein. Und da werden wir eten, weil das schmeckt schön. Nu werden we schwimmen met ziet gemerkt en dan werden we eten.